Word je nou gebeld? Ja, nou ja, ja, ik zeg het wel. Moet dat nog even geheim blijven voor het thuisfront? Hè? Wat een verschrikkelijk spel, man. Welkom bij aflevering 4 alweer van Buiten de Lijnen. De show waarin we op zoek gaan naar de mooiste verhalen van de smaakmakers uit de Eredivisie. We zijn vandaag in Rotterdam voor Brian Linssen, bezig aan zijn eerste seizoen bij Feyenoord. Maar er zijn al een hoop spelers die hem iets heel belangrijks hebben toevertrouwd. Dat zit wel snor. Daarover straks meer, want we gaan beginnen. Het is aan Feyenoord kant waar er wel doorgespeeld wordt en Linssen hier de 3-0 maakt. En die bal blijft hem wat hangen. En dan is het Linssen die de goal maakt. Dag meneer. Grote vriendin. Leuk je weer te zien. Gaat het goed met jou? Ja, goed. Moet je nou gebeld? Maat. Nou, vertel. Sorry man. Hé, pas weer. Het wordt nu echt een ding, hè. Als ik naar jou kom, dan bel je hem. En andersom. Ik zie je zo, yo. Was een verjaardagsvriendin. Was mijn hartsvriendin. We gaan beginnen met de ja-nee-challenge. Yes. Lijkt me heel duidelijk. Je mag alleen reageren met ja of nee. Ja, dat lijkt me duidelijk met een ja-nee-challenge. Jawel, hè? Ja. En daarna mag je hem iets meer toelichten. Oké. Ik speel liever in de Benelux dan in de Eredivisie. Nee. Ik kan beter koppen dan dat ik kan schieten. Nee, anders had ik hem wel gemaakt tegen PSV. Ja, dat is waar. Wij eindigen dit jaar in de top 3. Ja. Ik stel mij een Arne Slot voor als spits. Ik stel me niet voor, nee. Edwin is de strengste trainer die ik heb gehad. Ja. Ik heb altijd een potje mosterd in mijn voetbaltas. Nee. Ik vind tennis leuker dan voetbal. Nee. Ik sluit mijn carrière af in Limburg. Ja. Ik ben de beste spits van Feyenoord. Ja. Benelux was je duidelijk over? Ik heb het niet zo op die Belgische clubs. Stadions vind ik niet zo mooi. Heel oud. Dat is toch heel anders dan in Nederland. We eindigen dit jaar in de top 3. Ja, dat hoop ik. Daar gaan we nog steeds voor. We moeten wel heel erg veel gaan winnen nu. Ja, er is wel nog veel mogelijk, maar ja, we moeten het wel laten zien. Edwin is de strengste trainer die ik heb gehad. Dan denken mensen Edwin, wie is Edwin? Ja, dat is mijn broer van mij. Ik kon 3 keer scoren, maar het was nooit genoeg. Het was nooit goed genoeg. Het moest altijd beter en dat is nu nog steeds. Als hij naar mij komt kijken in het stadion en ik kijk hem aan, dan zie ik hem ook wel zo zitten. Of van, kom nou eens op en zo. Dus ja, dan weet ik over shit, het gaat niet goed. Je hebt altijd een potje mosterd in mijn voetbaltas. Nee, dat is niet zo. Ik kreeg vandaag wel nog een berichtje van Peter van der Vlag. Die zit bij Cambuur. En daar hebben ze iemand met een enkel probleem van, vertel eens wat je doet met die mosterd. Dus er zijn wel echt heel veel mensen het gaan proberen. En bij heel veel mensen is het ook wel gaan helpen, ja. Je wil je carrière afsluiten in Limburg? Nou, ik heb bij 3 Limburgse clubs gezeten. Met VVV en Fortuna, daar blijf ik toch wel echt een hele speciale band mee houden altijd. Ik heb nog steeds contact met mensen van VVV en met de directeur Marco Bogus en Stan Valks die we wel eens appt. En weet, dat blijft toch wel iets speciaals. En ja, ik zou wel mooi vinden om daar misschien een keer, misschien daar wel te kunnen eindigen uiteindelijk. Volgende onderdeel? Yes, let's go. Zullen we hier mooi op het randje gaan zitten? Ja, laten we gaan zitten. We pakken je emoticons erbij. Ja, doe maar. Om je even goed te leren kennen. Ja, doe maar. Het meest gebruikt, een hartje. En wie stuur je dat allemaal? Nee, ja, natuurlijk naar je vriendin. Maar tegenwoordig is het ook gewoon normaal als ik met Pasve of met Bruns afsluit. Dat je zegt van, ja, ik spreek je, joh maat, is goed. En dan met een hartje erachter of zo. Dus ja. Dat is best normaal geworden. Ja, nee, zeker. Zeker. Ik denk dat die bij mij ook gewoon het meest gebruikt is. Er staat ook een verlovingsringetje tussen. Ja, ja. Ja, wie weet. Ja, wie weet. Of moet dat nog even geheim blijven voor het thuisfront? Ja, dat moet wel geheim blijven. Ja, precies. Ben je een beetje romanticus eigenlijk? Ja, ik kan wel. Ik zie ook... Ja, wat zijn het? 2 onbewoonde eilandjes? Ja, wel toen aan vakantie veel druk gehad dit jaar en alles. En weet je, wanneer iets niet kan, dan ben je er extra aan toe vaak. Ja, maar zon, strand? Zon, strand. Ja? Ik ben niet zo'n doener op vakantie. Nee, maar ik ben meer van het relaxen, ja. We gaan naar de overkant. Naar de bank. Ja, kom, dan gaan we. Neem ik je mee. Ik heb er wel een keer gezeten. Ja, maar ho.
Gaan we gewoon op het gras? Tuurlijk. Wat wil je doen dan? Laat hem lekker. Hier, moet je nou kijken. Hier. Malasia, die voorzet is goed en de goal is een opluchting van heb ik jou daar. En zo wordt het 3 tegen 0. Drie keer Brian Linssen. Ik kan niet meer. Ja, zelfs jij. Jij toont je hoofd. Hoe is jouw band eigenlijk met de supporters? Om eerlijk te zijn, weet ik het eigenlijk niet zo goed. Want we hebben ze nog niet mogen ontmoeten hier. Nee. Als je denkt aan Feyenoord, nog voordat je hier ging spelen. Nee, dan denk je aan het stadion, aan vol, aan sfeer, aan gekkigheid. Ja. We gaan contact leggen met een fan. Je hebt een vraag, Maurits, vertel. Ja, klopt. Je bent natuurlijk nu bezig met die Disney Plus documentaire voor het Feyenoord achter de schermen. Hoe is het daar aan mee te doen? Er was afgesproken dat we niet heel veel last van zouden hebben van hun. Dat, dat zij meelopen, maar je merkt er niet zo heel veel van. Maar ik denk wel dat je een super mooi beeld krijgt van wat wij eigenlijk allemaal doen op de club. Ik denk wel dat het mooi wordt, ja. Ik ga er zeker naar kijken. Ja, helemaal goed. Thanks voor je tijd. Zwaai nog even naar Brian. De groeten. Ja, hoi. Belt hij nou alweer? Ah. Hey, Mart. Hallo. Hi, jongen. Hoe is het? Goed, man. Met jou? Goed, jongen. Goed. Ja, na 3 fantastische jaren van testen ben ik eigenlijk benieuwd wat jouw hoogtepunt was van die tijd. Oeh, dat is een goeie. Ik denk uiteindelijk... De play-offs winnen, dat was natuurlijk wel uiteindelijk waar wij voor gestreden hebben als team om Europees voetbal te halen. Dat hebben we toen gehaald. Dat was een mooi feestje, dat was mooi. Maar ja, ook wel een mooie wedstrijd gespeeld tegen Lazio thuis. Dat zijn wel mooie puntjes waar ik nog steeds wel een keer naar kijk, zeg maar. Ik kan wel zeggen dat ik supporter ben van Vitesse. Absoluut, ja? Ja, dat durf ik wel te zeggen. En ik hoop ook oprecht dat zij de finale winnen. Voor ons zou het niet goed zijn als zij de finale winnen. Maar als mens gun ik het ze echt van harte. Ja. Rugdekking. We hebben net wat supporters gesproken van Vitesse, van Feyenoord. Nu de fans die wat dichterbij je staan. Gevraagd om iets over je te zeggen. Nee, hè? Ja. Hey, klein broertje. Nou, zitten we dan met z'n drieën. Super trots te zijn op jou. Dat jij mijn klein broertje bent en hun oom bent. En vooral trots om de persoon die je bent. Altijd vrolijk, altijd klaarstaan voor iedereen en zeker voor ons. In de moeilijke tijden die we samen hebben gehad. Ik ben trots op jou, deze twee winken zijn trots op jou. Wat je allemaal bereikt hebt in je voetbalcarrière, maar ook als persoon in je leven. Hou van jou, oom Brian. Jij ook? Ja. Super cute. Ja, super cute. Ja. Ja, die zijn echt, dat is ook maar alles. Ja, je broer is natuurlijk wel een stuk ouder dan dat jij bent. Ik kan me heel goed voorstellen dat die band dan door de jaren heen ergens een beetje verandert. Dat het eerst echt gewoon een grote broer is. Mijn vader is heel vroeg gestorven natuurlijk. Dus ik heb nog een broer, Patrick. Die is 8 jaar ouder dan ik. Hij en Patrick ook zijn gewoon mijn beste vrienden. Weet je, we staan altijd voor elkaar klaar. En ook voor de kinderen. Die zijn laatst ook bij mij komen logeren omdat hij een wedstrijd had. En weet je, ja, we doen alles voor elkaar. Ik hou gewoon echt onderwijs veel van hem. We hebben er nog meer. Brian, kerel. We zijn dit seizoen teamgenoten geworden. Ik durf wel te stellen dat we het in en buiten het veld goed met elkaar kunnen vinden. Je ziet mijn haar. Het is toch ook wel, komt dat deel op jouw konto. Je knipt sinds dit seizoen, sinds de kappers dicht zijn, de haren van de spelers. Ik moet er wel bij zeggen, sinds je dat doet heb je op ieder kapsel dat niet door jou geknipt is heel veel kritiek. Dus ik weet niet of dat een soort reclame maken is voor je eigen kunnen. Maar ik zou zeggen, ga ermee door. En na je carrière kun je daar wel wat mee doen, denk ik. Kappertje? Jens die moest ook een keer, ik zeg maat, je moet echt naar de kapper toe. Hij zegt, ja, maar het kapper mag niet. Ik zeg, weet je wat, ik ga het voor je doen. En toen heb ik een beetje bij hem gedaan. En toen zag iedereen van, hey, kan je ook eens bij mij doen? Toen moest ik echt, na de training was ik gewoon echt kappertje aan het spelen. Beste voor het laatste, Bart. Hoi Brian, ik wil even zeggen dat ik heel trots ben dat jij mijn zoon bent.
Want en alles wat je bereikt hebt, en je bent er altijd, je bent een echt mama's kindje. En de Benjamin van ons. Je bent altijd even vriendelijk tegen iedereen. Alle mensen zeggen van, hij blijft gewoon Brian. Je loopt niet naast de schoenen, je hebt het niet hoog in je bol gekregen door wat je bereikt hebt. Ik ben heel trots en ik hou van jou. Ja, dat is wel... Die is echt lief. Ja, die is wel heel lief. Is je moeder? Ja, mijn moeder is... Ja, weet ik niet meer alles. Je moet denken dat je 3 kinderen hebt en dat je man verliest. En je staat er dan helemaal alleen voor. Ja. En dan zo sterk blijft en overal uitkomt zelf. En ja, daar heb je veel bewondering voor. Ja. Je hebt ook lang echt met z'n tweeën gewoond, toch? Mijn moeder en ik? Ja. Nou, ik zeg het wel. Omdat mijn vader vroeg doodging, was ik zelf ook heel bang om dood te gaan, zeg maar. Toen ik dus 7 jaar, 8 jaar was, dan had ik vaker in de nacht, droomde ik dat ik doodging. En dan werd ik wakker en dan moest iedereen uit bed komen. Dus mijn broers met de vriendinnen, die moesten uit bed. En dan kreeg ik een boek voorgeschoteld na een paar minuten, snelle Jelle in de spits. Ja. Daar is het begonnen. En dan 2 zinnen had ik gelezen en dan lag ik weer te slapen. Heb je daar lang last van gehad? Nou, toch wel tot mijn 10e of 11e denk ik dat ik daar wel regelmatig last van had. Het lijnenspel, het is maar goed dat we gaan bewegen. Ja, maar ik heb het echt ijs en ijskoud. Sterfskoud. Ja, nou prima. Wat de bedoeling is, je mag 3 ballen schieten. Ja. Groene cirkel, ja. 1 punt. Witte cirkel, 3 punten. Yes. Joey Veerman, hoeveel denk je dat hij had? 3 punten. Nee, 0. 0. Vasilov Tjerny, hoeveel had hij, denk je? 1. Nee, 0. 0? Ja, 0. Oh, ja. Jezus. Ja. En oom Wijndal? Ja, 0. Ja, ook 0. Vreselijke scenario's? 1. Ja, heel goed. Moet je kijken naar veld. Wat slecht veld, hè? Nou, moet je eens kijken. Hup. Zie je het? Kijk naar veld. Wat zei ik nou? Dit zo lijkt helemaal nergens op. Wat ben je aan het doen? Wat is dit? Die is goed. Die is fantastisch. Die is echt goed. Ah! Ja, zonde, hè? Dat is toch zo zonde? Nee, jongen. Dat is toch veel te zacht? Man! Wil je misschien met je hoofd? Ik ga eentje met mijn hoofd proberen. Krijg ik die kans? Denk ik wel. Die is goed, die is goed, die is goed. Die is veel te zacht. Kijk man, je moet gewoon met je hoofd kijken. Als je... Ja, maar als dit lukt dan... Nee, scheef ook, man. Ja, het was wel leuk geweest. Wat een verschrikkelijk spel, man. Ik denk dat je... Maar we zeiden een paar keer scheldwoorden erachter, toch? Ja, dus dat... eigenlijk moet alles opnieuw. Alles opnieuw! jij hebt niks gewonnen. Nee, jij ook niet. Nee, maar de mensen thuis kunnen trouwens wel wat winnen. Want Brian Lintz heeft dit seizoen voor Feyenoord een hattrick gescoord. Maar dat is niet de vraag. De vraag is, wanneer heeft hij zijn eerste hattrick gescoord? Bij welke club? Maar wat kunnen ze winnen? Ja, ze kunnen een gesigneerd shirt winnen dus van Feyenoord. En een dagpas van ESPN. Kan je lekker alle wedstrijden kijken. Dus helemaal top. Laat weten in de reacties. En laat vooral ook even weten dat Brian volledig waardeloos was in dit spel. Ja. Maar dat voel je zelf ook, toch? Maar net zo waardeloos als jij. Ja, nee, dat is zeker waar. Maar ja, dit is mij wel al een keer gelukt. Kan jij niet zeggen? Ja, ga je mee of blijf je hier nog? Oh, sorry. Okay.